Ken je dat gevoel van als je naar het strand gaat? De zon schijnt veelbelovend, de hemel blauw en strak. En dan die doffe ellende, jij net bloot en ingeolied. De zon achter de wolken en jij ligt daar voor zak. Ken je dat gevoel? Ken je dat gevoel van als je wilt gaan douchen en je denkt van ja, nou komt het. Warme water op mijn kop. En dan die kille armoe. Als je daar ingezeept staat met shampoo in je haren. Het warme water op. Ken je dat gevoel? En ken je dat gevoel van als je enthousiast bent? Je hebt iets meegemaakt en dat verhaal, dat moet je kwijt. En je bent er helemaal vol van. Je wilt het ze vertellen. Maar niemand die er luistert, geen aandacht en geen tijd. Ken je dat gevoel? En ken je dat gevoel van als je jaren ploetert en je propt je vol met kennis en je bereikte wat je wou. En het slot van al dat leren en dat stugge doorstuderen, voor niks solliciteren, er is geen baan voor jou. Van als je hebt gekozen voor een man en een partij waarvan je dacht, dit is het dus. En dan een jaartje later, de levensgrote kater. Beloftes die niet deugen, de leuze blijkt een leugen. En de kus een Judas kus. Ken je dat gevoel? Ken je dat gevoel? Een kindje, zwak en teer. Er is geen toekomst. Het leven heeft geen doel. En dan opeens een glimlach. Een arm om je heen. Van mensen die helpen. Je bent niet meer alleen. Ken je dat gevoel? Dat is een goed gevoel. Met Paul van Vliet. Waarom heeft u juist voor een duet met Paul van Vliet gekozen? Eerst zing ik niet. En het begon omdat toen deze hele avond ons de plannen maakte. En ik had Paul van Vliet in televisie gezien, nooit in theater. Dat me erg spijt, maar ik zal alleen maar deze dagen hopen te zien. Maar ik vind hem fantastisch. Ik vind een groot artiest. Vol met warmte en menselijkheid en humor. Dat een ongelooflijke combinatie is. En ik doe heel weinig. Het is zijn nummer. En ik doe juist een klein beetje. Ja. Maar ik vind het heerlijk. Ja. Echt fijn.